Er zijn vaak moeilijke tijden die we wel moeten rijden. Mensen die niks begrijpen, ik moet het ze uitleggen. Maar waarom altijd zoveel? Waarom begrijpen mensen niet wat ik wil? Ik wil gewoon naar voren en dat is toch wat ik wil. Waarom moet je nou weer moeilijk doen? Wees nou eens even stil en luister eens wat ik zeg, want je doet geen ene. Nee, je doet geen ene tering voor me. Je wilt alleen maar money vangen en dat weet ik, hoor het. Hey, doe maar niet alsof, want ik weet ik stoor je. In verhalen die je niet wilt begrijpen, die je niet eens zelf wil horen, maar die je wel moet uitbreiden. Hey, waarom moet je nou zo moeilijk doen? Ga eens eigen dingen zoeken waar je zelf nog niks van weet, waar je nog eens iets van leren kan. En hey, bemoei nou eerst met jezelf en kijk dan wel eens naar een ander. Misschien dat dat eens verandert. Ik weet het niet hoe anders